doen ook al 4 bij, hoor. Ja, ja. Oké. Ja. Dat zijn Alma en Donna. De zwarte is Zappi, Palle en dat is Zappi. Ja. Zappi is een beetje ziek. Hij is 13 jaar en Oh. hij is al 4 dagen is er al een beetje ziek. High blues. Bubbert heel erg. Hij wil niet alles eten wat ik hem voor zit, alleen maar gekookte kip. Net voor de camera. Ja. Ja. Ja, ik hier ook met de vat naar ons toestaan. Ja. Zijn beste kant. Rieding is ook Hey. nog. Hey. Niet een schatje. Knientje. Ja. Waar hebben we het toen nog alweer over gehad? Ja, behalve dat ik op de knieën ging vroeg. Ja, dat ze met mij gewoon trouwen. Oh, heb ik dat echt gezegd? Oh, dat weet ik niks van. Nee, dat is kwats. Dat Dat is ongeknipt kwats. was. Dat is kwats. Nee, we hebben het erover gehad. Ik heb dich geroepen omdat je nooit in de buurt van Os kwam hier. Oh, dat wordt het, ja. Ja, dat wordt het. Ja, ja. En dan is dit al de tweede keer. Dit is nu de tweede keer, ja. Ja. Is Ja. zien we dan stoffen dan kiet? Voor de komende 10 jaar. 10 jaar, ja. Dan weten we over 10 jaar erbij lopen. Dat weten we niet, hè. Och, die kunnen ook zo lekker bibberen als ze het koud Als ze hebben. het koud hebben, ja. hè? Ja. Ja. Vannacht heb ik er een kletje aan gedaan, dat ze het een beetje warm hebben over de rug. Ja, heeft een pyjama? Ja, onder de 10 graden kregen ze een pyjama Oh, aan, God. ja. Ja. Oh god. En Ja. dit worden dit... Geadopteerd uit Spanje. Ja. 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 Ja, net zo wie Ines uit Geleen. Ja. Ja, daar hebben we het oog over gehad. Wat Kijk, ze nog? dat we niet te veel de blures hebben. Hè. Ja. Ines Hoed Geleen die maakte pakjes Ja, voor. klopt, ja. Ja. Mhm. Ja, daar kun Oh je jee. het vriendje. Kijk, Oh, kijk maar dan. dan is er al wel, hè. Dan is Nou, er ga maar al, ja. kijken. Ga maar kijken. Dat is Floki. Oh, die doet dat wel heel slim, want die giet nou op de vat zitten. Ja, zeker. Ja. Die denkt ook van, ik Ja, sloot de kijk, boel zo. af. Heb ik al geleerd. Hey, top. Dit zien de baasjes, wat wel zo'n... Ja. Aan, Nou. aan het lijf van mijn hondje geen Polonaise. Nee, dat klopt, ja. Maar dat zeggen veel vrouwen ook, hè. Ja? En mijn lief geen Polonaise. Ze is wel van de... Dit was voor de Ze is wel van de gewaagde uitspraken, of Ja, niet? ja. Ja, maar ik heb me leren verdedigen. Ik heb 30 jaar in de horeca gewerkt, dus ik heb me leren verdedigen bij de mannen. Oké, daar hebben we het toen niet over gehad, volgens mij. Nee. Over het werk in de horeca. Nee. 30 jaar? Ja, ik heb 30 jaar in de horeca gewerkt. Achter de bar? Achter de bar, ja. En ik heb ook wel eens, wie het zo gaat eigenlijk alweer, in een restaurant, een à la carte restaurant gewerkt. Oké. Maar dat is niks voor mij. Nee? Dat, nee. Het eten vind ik lekker, maar de bediening, dat vind ik allemaal niks. Nee. Ja, maar ja, als je in een à la carte restaurant werkt, dan ben je er niet voor te eten, hè? Nee, dat weet ik, maar Dan is dat het eten brengen. dat is met de stief allemaal. Of onderweg, vanuit de keuken naar de mensen toe, even zo nee, stiekem als iets ik, ervan afpakken. als ik terugkom, als die een lekkere vis hebben gehad, en zo hoefde de vis eigenlijk niet, dan deed ik me de vis tegen me pizza. ja, zeker, tuurlijk. Beter dat dan weggooien, hè? Ja, dat is ook zo, ja. Hey, Wat- maar 30 jaar achter de bar, Ja, ehm, overal en nergens. overal en nergens. Overal en nergens, ja. Maar dan maakt ze wat mee, hè? Ja, ja. Maar ik heb er wel, ik heb van mijn hobby heb ik mijn beroep gemaakt, toen dat deed. Want je zo toe zat hij al aan de borrel? Of, Nee, Oh. helemaal niet. Niet? Nee. Ik heb vroeger wel eens een klein beetje gedronken in de café met de mannen met. Dat moest hè, dat moest een beetje geld in de la krijgen. Dus, Oh, dan giet ze mij drinken. ja, tuurlijk. Maar toch niet te veel, denk ik. Nee, of wel? nee. Nee, dat zou ik gewoon onder het buffet even terug weg. Terug in de fles. Ja. Oh ja, en die gasten achter de bar, die donken van, oh man, die ken goed met de drank overweg. Ja. Weet je, er komen ook altijd van die borreltjes lekker bij, hè. Oude jenever, jonge jenever. De kopstootjes. Ja, die dingen allemaal, ja, dat deed ik dan ook wel een met. Wat ze maar ik spieden dat. Dan zeg ik dat ik naar de wc moest spieden naar de wc. Maar ik denk wel dat zie hoe dit goeie holt gesneden is. Ja. Met die
met die gasten, met die stamgasten, over te alle Ja, horen. dat denk ik ook wel, ja. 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 Oud-kloeten zeggen ze in Maastricht. Oud-kloeten? Wat is dat? Oud-kloeten. Oud-kloeten, ja. Ja, dat is alle horen, hè? Ja, Dus alle kletsen, horen, ja. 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 Ja, klopt. En ging wel eens de telefoon in het café, dat de vrouw belde van zit even mee nog aan de bar? Ja, maar dan werd al gelijk gezegd van ik ben er net. Ja, dat werd door verschillende mannen gezegd. Oké. En Zomaar weg. ja, namen en rugnummers willen we noemen. Nee. Ja. Maar had je ook wel eens zo van, er zit er weer zijn ganse herdoe te storten bij mij en zo. En Regelmatig. ik wil dat gezever gaan niet aanhuren. Ja, regelmatig, Ja. ja. Wie kent ze door dan tactisch een draai aangeven op een goede manier? Ja, wie heet dat? Kom, 30 jaar ervaring, dat Ja, moet je nog ja, zo weet uit je, de dat mouw is al zo schudden. lang geleden allemaal, hè. Ja? Ja. Ik ben er al meer dan 10, 15 jaar oud, dus Oké. dat is al lang geleden. Maar ik heb altijd wat smoesjes gehad. Daar zit ik vol van. Achter het buffet bedoel ik, niet. Schatje? Hij is wel de enige. Ja, hij is de enige Ja, echte, ja. Nou, ja. het is toen vastgelegd nu, hè. Ja. Dus, ja. Ja. Nee, maar we hebben dit jaar ons 7e-jarig huwelijk hebben we. We hebben het vorig jaar in februari erover gehad. Dan heb je de 7 vette en 7 magere Ja, jaren. dat weet we ik beginnen nu aan ons 7 vette jaren. Dat Oké, beginnen we nu aan. ja. Nee, maar de 7-year itch zeggen ze ook wel eens in Engeland of Amerika. Wat na 7 jaar kunt er zo van kantelpunt. Wat merk je er al van dat kantelpunt? Merk je er iets van? Gaat geleidelijk over. Ja? Ja. Oké. Je Maar zit nou aan elkaar gewend. Ja. Huh? Hij mag bij me in bed liggen. Heel moeg. En de hondjes, waar slopen die dan allemaal? Die twee die slapen bij mij in bed. Oké. Bij ons in bed moet ik zeggen. En die twee die hebben een hele grote reisbench in de slaapkamer staan. Daar gaan ze 's avonds in en 's morgens komen ze eruit. En dan liggen we met z'n zessen lekker in bed. Ja, liggen we op de oud-tutten. De oud-tutten. Oud-tutten, Dat is is dat een king size? Ja, zoiets, ja. Een beetje king size. Ja. Dat heb je wel nodig, hè? Ja. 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 En is het een waterbed? Of een, Nee, gewoon bed. Oké. Gewoon een lekker zaagbed. En wie is er dan meestal het brutaalste in bed zo van ik moet de beste plek hebben? Die. Die hé? Die, ja. Dit is de diva in de dop. Dat is de diva. Ja? Ja. Dan moet ik dan komt hij het bed opspringen. Kijk wie ze dat doet. En dan lig ik hier. Kijk, Ja. kijk eens. Dan lig ik hier. Ja. En dan moet ik de deken omhoog haaien. En dan komt hij zo rondom me her. En dan gaat hij zo onder de dekens door. En dan ligt ze met de kop ligt ze bij mijn been. En met het vatje ligt ze bij mij. Neven mij. Nou, fijn is dat. Ja, die is de diva. Een soort van filmster, hè? Ja, dat is hem ook. Ja. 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 Maar het zien wel leven, hè? Ja. Die zijn nog lever wie ik. Hè, schat? Ja, dat is wel best wel. Nou, we hebben ze ook gepakt, hè? Altijd een backup. Hey, en wie kent je hem een beetje extra zorg geven of verwennen? Hij is naar de dokter geweest, Seppi. Hij is naar de dokter geweest vorige week vrijdag en hij heeft 2 spuitjes gekregen. En een paar tabletjes. En hij mocht alleen maar hardgekookt eitje kreeg er te eten. Of een gekookte kip. Dat moest echt goed lang door laten koken. En dan doe ik een halve bouillonblokje erin, dat er toch nog even nog een beetje zout binnen kreeg. Want normaal kreeg ze dat van de brokjes ook, hè, dat zout. Oh, dus dat er misschien te veel zout binnenkreeg. Hij had een hartruisje heette, hè. En hij had een beetje tandsteen. Ja. En dat tandsteen dat gaat los. En dat gaat dan in het lief van de hond zitten, maar dat gaat ook naar het hart, hè. Ja. En dan... Nou, ik heb wel eens gehoord dat bij mensen ook een tandsteen voor gezondheidsproblemen kan Ja, zeker, kan ja. zorgen. Ja. Ik zeg, hé Zeppie. Hé jong, hè? Joh, wat is dat? Maar kreeg ik alleen maar hardgekookte eikens. Ja, En kapot gekookte kiep. Ja, Suze. Hier is het er niet mee eens. Kapot gekookte kiep. Ja, dan moet, hè? Ja. Maar het is een bondgezelschap. Ja.
met zijn zessen. Met de baasjes erbij. Ja, veel karakters. Marieke, 6 verschillende karakters. ja, wist er het makkelijkste? Ik. Neem dat maar eruit. Je neemt dat maar eruit. Ik kon even weer een goede man staan, want... Daar klopt niks van. Nee, Nee? het baasje is het makkelijkste. Jos is het makkelijkste van allemaal. Ja, maar misschien ziet gij door wel een goede combinatie. Ja. Hè, ze is wel een beetje hoe zou ik het zeggen? Zeg je het, dan ken Ja. ik geen De droofganger. onvergeeflijke fout maken. Ja, precies. droofganger. Ja, dat ze ben is ik ook, ja. Ze is de papegaai. pittige tante, de Ja. papegaai. En hij is echt zo'n oase van rust. Ja, is Hè, er zo'n ook, zo'n ja. Ja, is er zo'n ook, ja. zo'n Ik ben er ook baken. van mezelf. Ja, lekker rustig. We moeten in rust bewaren. Ja, Niet? ja. Ja, want als ik wel eens een keer boos ben, dan gaat de showertjes omhoog. En, Maar ja, Precies. Dat zijn stormen die waaien stormen over, die hè? waaien over. Hier en daar een bui.